Daar gaat hij. Gigantische Intellion. Oké, oh, Intellion die gaat het even laten hagelen. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Ik overleef het gelukkig wel. Yo, Nintendo fans. Welkom bij een gloednieuwe baby Pokémon video. We zijn bezig met de kampioenschappen. En hij gaat lekker. In deze challenge mogen we dus alleen maar baby Pokémon gebruiken. Hierboven zie jij wie mijn team is. En als je dit nou een leuke challenge vindt, knal die duimpjes omhoog, jongens. Gooi die support even. Want jullie zijn real en de support is real. En we moeten tegen Hop. En vergeet niet te abonneren. Wacht. Als ik Hop versla, druk jij sowieso op de knop om te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Dat is de afspraak. Let's go. Ja, dan ben ik wel benieuwd met wie Hoppy gaat beginnen. Ben je er klaar voor, Matty? Ja, helemaal ready. Goede mindset. Blik op half boos. Zo van, ik ga je pakken. En we beginnen tegen Dubwool. Ik begin met Magby. Jeetje. Maar kijk die levelsverschil. Oké, Dubwool is maar level 48. Waarom moest ik mijn Pokémon tot zo hoog level trainen voor Ryan als de mensen hier niet zo super sterk zijn dan? Ja, twee keer flamethrower en de Dubwooltje is weg. Ja, zo gaat dat nu. Ik heb mijn Pokémon iets te sterk getraind, denk ik. Oh, nee. Nou ja, eigenlijk is dat super chill. Hop, gooit Snorlax. Let's go, Diolo. Hoppakee, daar is Snorlax, jongen. Ja, wij hebben natuurlijk Munchlax, de babyversie van Snorlax. En we zijn natuurlijk veel sneller dan Snorlaxie. Oh, daar gaat hij al bijna. Oké, maar wat gaat Hop doen? Heb jij zo'n move dat meer damage... Ja, Heavy Slam is heftig. Heavy Slam is heftig. Ah, maar oké, Riolu overleeft het. Hop gaat even voor de full restore. Die gaat Snorlax even healen. Ik gooi een Brick Breaky weer erop. Dan is die weer bijna kapot. En dan gooi ik er nog een op. En dan is die helemaal kapot. Lekker. Ja, we zijn wel aardig ready voor deze kampioenschappen, jongens. Volgens mij zijn we een beetje te ready. Ik ga gewoon helemaal mijn Pokémon niet meer trainen vanaf nu. Het moet wel een beetje spannend blijven. Thunderbolt. Bijna in één keer weg. Ja, sorry Hop. Ik kan er niks aan doen. Ik zou graag mijn Pokémon even 8 levels lager willen laten zijn. Zodat het toch nog een redelijk spannende battle wordt. Maar dat gaat niet meer. Die blijft echt super klein of zo. Volgens mij is dit mijn kleinste Pokémon. Ja, Pinchurchin is ook niet super groot, maar nog steeds wel groter dan Bidoo. Energy Ball! Ik ben wel echt blij dat hij deze move heeft geleerd, jongen. Eindelijk kan hij ook gewoon een beetje aanvallen, die gekke Bidoo. Pak hem! Ja. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Hop gaat Intellion gooien. Is dat zijn laatste? Ja, dit is je laatste. Oké, let's go. We gaan voor een gigantische Bidoo. Maar Hoppy is wel sneller met zijn Intellion. Dus misschien heeft hij een verrassingkie. Daar gaat hij. Gigantische Intellion. Hoe dun is deze Pokémon eigenlijk? Dat is echt... Zo dun als een rietje, joh. Eigenlijk moet je Sobbel gewoon nicknamen naar rietje. Of naar stengeltje of zo. There we go. Yeah! Oké, oh, Intellion die gaat het even laten hagelen. Oh nee. Ik overleef het gelukkig wel. Lekker bezig, Hoppy. Ja, je begint het wel te snappen nu eindelijk hier in de halve finale. Max Overgrowth. Pew! Oh, snel. Oh! Oh, hij houdt 1 HP over. Lekkere save, Intellion. Oh, maar hij gaat dood door zijn eigen hagel. Hop sloopt zichzelf uiteindelijk. Oh, dat is super lullig. Maar ja, hey, zo werkt het soms, hè. Ja, had je even rekening mee moeten houden. Ja, en Hoppy is ook weer verslagen. Ik snap dat je baalt, jongen. Maar alsnog goed gedaan, hoor. Ja, nu moeten jullie wel abonneren. Dat hebben we net afgesproken, hè. Als je nog niet geabonneerd bent en ik versla op, dan zou je op die knop drukken. Dus let's go. Dankjewel alvast. Super tof. Daar zijn we. Daar komen we samen. De Leon, what up? Die vindt het zo'n gigantisch mooie battle net van ons. En nu moeten we tegen Leon. Maar eerst terug naar het hotel. Want we moeten geïnterviewd worden. En daar heb ik helemaal geen zin in. Oké, doei. Dag. Bedankt voor dit interview. Lee zou hier naartoe komen. En hij is te laat. En in plaats daarvan is Pierce hier. En Marnie, die is er ook. En Morpeko. En Oleana is er ook. Ja, zij kijkt altijd zo depressief, joh. We moeten naar de Rose Tower. Want daar is Jam en Rose iets aan het doen. Maar dan hebben we een sleutel nodig. En die sleutel wordt gejat. Dus moeten wij even een paar onderdanen van Oleana gaan nakken. Aangemoedigd door Team Yo gaan we dat doen. Yo, meneer, waarom sta je met je rug naar ons toe? Kom hier, geef me die sleutel. Pokémon Battle!
Met je mooie donkere zonnebrillen. En met je miauwtie. Hij heeft gewoon een baard hoofd. Heel zijn hoofd is gewoon zijn baard. Is best wel sick. Is nog erger dan bij mij, jongens. What the F? Doei, miauwtje, met je mooie baard. Ja, dan Jurant, die normaal best wel irritant kan zijn. Maar niet tegen mij, Magby. En besef even dat deze gasten, die hebben dus eigenlijk sterkere Pokémon dan Hop. Ze zijn hoger level dan sommige Pokémon van Hop. Nou, hij gaat weer verstoppie spelen. Waar is die naartoe? Volgens mij staat hij hier. Ja, hallo. Sta je nou een beetje af te luisteren hier bij deze twee mensen die lekker aan het daten zijn hier? Ik bedoel, die zitten lekker zo tegen elkaar van... Ah, oh, maar kom je vanavond bij mij macaroni eten? En dan zegt die andere... Nee, ik lust niet echt macaroni. Ik ben meer van de zalmfilet. En dan zegt die andere... Oh ja, is goed, dan lust ik ook wel. Kom je dan zalmfilet bij mij eten? En dan zegt die andere... Nou, eigenlijk was het gewoon een hint dat ik helemaal niet bij jou wil eten. Dus dag, dag, dag! En toen was de date voorbij. Ja. Zo gaat het soms. Ondertussen is Mawile ook down. Exadrill! Die is volgens mij ook trouwens grondtype Pokémon. Maar we gaan gewoon proberen om te slopen met Magby. Gewoon lekker die flamethrower blazen. Oh, die is gewoon super effectief. Oké, okay, nice, nice. Doei. Nou, dat ging wel lekker soepel. Geef nou maar gewoon even die sleutel, jongetje. Doe nou niet zo moeilijk. Ik weet toch wel dat je naar de telefoon zo gaat. Ja, dat doe je net alsof je aan het bellen bent. Alsof je je moeder aan het bellen bent. Zo van, ma, ik word achtervolgd door gekke Rikachu. En ik moet de hele tijd battelen. En ik heb een sleutel. En die wil ik niet kwijt. Maar hij wint elke keer van mij. Mama, help me. En dan zegt mama... Ja, je bent een grote jongen. Zorg lekker voor je eigen zaakjes, joh. Ja, en toen kwam deze battle. En toen deed ik flamethrower op Ferroseed. En toen ging Ferroseed down. En Ferroseed leefde nog langer gelukkig. Want hij werd wel gerestored bij de Pokémon Center, hoor. Dus maak je geen zorgen. Steelix! Hallo, gigant. Gooi nog een vlammenwerper bovenop, jongen! Ja, Steelix... Het ziet er zo gigantisch uit, maar als Steelix vuur op zijn bakkers krijgt... Ja, daar kan zelfs Steelix niet tegen. Maar geef nou maar even die sleutel, Erik. Hou nou eens even op, jongen. Stop even met wegrennen. Ja, nee, ga je alsnog wegrennen. Natuurlijk, tuurlijk. En opeens waren daar vier gasten met zonnebril. Maar dan weet Piers een trucje. Piers gaat even een dik concert weggeven. En iedereen wordt gek. En de mensen op het balkon worden ook helemaal gek. Want Piers is hier. Holy macaroni. Laten we foto's maken. Laten we video's maken. Piers! Piers! Zelfs de Zigzagoontjes worden helemaal lijp. En die stormen de trap af. En iedereen stormt de trap af. En zij gaan wegrennen. En hoppakee. Kunnen wij naar Rose Tower. Dankjewel, Piers. Lekker bezig. Yo, hier ligt trouwens TM93 Eerie Impulse. Die is volgens mij best wel nice. Oh nee, nee. Daarmee verlaag je alleen de special attack van de tegenstander. Nou ja, kan alsnog nice zijn. Maar die hebben we nu niet nodig. Kom op, hop. Let's go. We gaan de Rose Tower beklimmen. Alleen wel met de lift. Gaan die lopen? Ben je gek? En daarvoor moeten we heel veel Steel-type Pokémon battelen. Ja, en in dit team, gelukkig, brengen Steel-types geen problemen. Want ja, Magby sloopt gewoon letterlijk alles. Dat kost helemaal geen moeite voor dit vrolijke vriendje. Oh, en trouwens, ik heb het nog helemaal niet gehad over de vraag van de dag. Ik moet straks samen met Hop gaan battelen. En nou ben ik benieuwd, wie vind jij de beste Pokémon van Hop? En dan moeten we even de starter, denk ik, niet meerekenen. Want de ene keer is de starter natuurlijk Sobble, de andere keer Grookey en de andere keer Scorbunny. Dus dan hou je Dubwool over, Pinchurchin, Snorlax. Wie had die nou nog meer? Nou, jullie hebben het kunnen zien aan het begin van de video. Waar is trouwens een Cramorant gebleven? Hij had toch ook een Cramorant? Die heeft hij nu helemaal niet meer. Yo, what up? Raak ik met flamethrower hun allebei? Nee, dat dan weer niet. Fire Punch ook niet natuurlijk. Ah, ik denk dat Dubwool niet zo heel veel gaat doen tegen deze Pokémon, hoor. Wat ziek idee. Bronzonkie weg. Guffend vind ik wel echt heel leuk. Ik vind dat, ik weet niet. Dat was de eerste Pokémon die ik zag in de game van deze generatie. Helemaal aan het begin werd hij natuurlijk geshowt door, hoe heet hij ook weer? Door Chairman Rose. Toen dacht ik echt van, oh, ik wil ook zo'n olifantje. En eerlijk, ik vind het echt een goede Pokémon. De Heavy Slam. Heavy Slam van Copperajah is zo overpowered. Echt, dat is niet normaal. Guffend doet dik en dat ging hij op mij doen. Dat is natuurlijk super slim. Maar ik ben even lekker gewisseld van Pokémon. Want anders dan zou hij even een super effective geven op mijn Magby. Daar zat ik natuurlijk niet op te wachten. Dus ik heb lekker even Mantyke gepakt. Zodat Guffend mij niet kan raken met zijn grondaanval. Omdat Mantyke ook een flying type is. Dus dan lossen we het even op deze manier op. Lekker. Oké, deze twee zijn weg. Op naar de volgende twee. Mawile en Kling.
Nou, dat was Moaal. Mantyke gaat naar level 60. En Dubbel blijft lekker doorgaan met zijn body slam. Ja, jongen, ik snap ook niet dat je hem gebruikt. Heb ik nog nooit een Klang verslagen? Blijkbaar. Nou, dan wordt dit de eerste keer. Houdoe. Hop. Zijn we al boven, jongen. Duurt lang. De volgende battle. Tegen nog meer zonnebril mannen en vrouwen. Stunfisky en Steelixy. Deze battles hadden ze ook wel moeilijker mogen doen. Tegen meerdere Pokémon of zo. Ik weet het niet. Want ja, als je hier een vuur Pokémon hebt of een fighting type Pokémon. Dan ram je er gewoon doorheen. Dat is niet normaal. Het kost geen enkele moeite gewoon. Modderig water. Oh jee. Oh jee. Super effective op mij. Ha. Er is een Pokémon die mij gewoon een keer raakt. En dan ook nog super effective. Holy moly. Ah, ik ben echt te hoog level. Maar ja, ik heb ook wel precies de goede Pokémon hiervoor natuurlijk. Yay, we zijn er! Voor de battle tegen Oleana. En daar beginnen we mee in de volgende aflevering. Dus als je dat wil zien, doe een duimpje omhoog. Want we zijn er bijna. Vergeet niet te abonneren als je dat niet wil missen. Hoe we met dit baby Pokémon team kampioen gaan worden. En dan zie ik je gewoon bij de volgende video. Mazzel!